Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Hanneke Veenstra. Jaap en Geertje Anema van Dijk, die vierden gisteren hun 40-jarig huwelijksfeest. Van harte gefeliciteerd en zij zullen nog een bloemetje ontvangen. De collecte, de eerste die is bestemd voor de diaconie en de tweede is voor de kerk. Onze voorganger is vandaag Marco Roepers, lector is Renny Niesink en organist Sieboud Akkerman. En dan voor volgende week zondag, 23 februari, begint de dienst om 10 uur in Achelen met muzikale medewerking van Siem en Sanne. Komt allen. Ons intochtslied is Psalm 62, de versen 4, 6 en 7. En we zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen wij u een gezegende dienst toe. En na de dienst is er koffie. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw houdt tot in eeuwigheid en niet laat varen het werk van zijn hand. En in zijn naam groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader
en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we. We willen u ontmoeten. U die uw woord gegeven hebt. U die zich naar ons heeft toegewend. Maar leven we wel vanuit het geloof? Of leven we vanuit andere dingen? Andere dingen die ons totaal in beslag nemen en ons u doen vergeten. Dan denken we dat die dingen belangrijk zijn en dat die het belangrijkste zijn van ons leven. En we vragen u, vergeef ons. Als wij ons weer lieten afleiden, in beslag lieten nemen door andere dingen. Richt ons weer op u. Op wie u bent. Op uw liefde. Op uw genade. Op uw barmhartigheid. Wij kunnen niet zonder u. Goede God, maak ons weer tot uw gemeente die hier samenkomt en leeft naar u toe. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Laten we God aanroepen vanuit de nood van de wereld. We zingen Kyrie eleison. Laten we God prijzen, want zijn barmhartigheid kent geen einde. We zingen Gloria in excelsis Deo. We zingen nu gezang 864, 1, 2 en 5. Oh
Laten we bidden. Hemelse Vader, zend uw geest in ons hart. Uw geest die ons doet geloven. Uw geest die ons verbindt met u, waardoor wij voor u verschijnen. Waardoor wij geloven dat u het bent die hier zijt en tot ons spreekt door uw woord. Gewoon mensenwoorden worden uw woord door het geloof. Dat ons zingen en ons bidden tot in de hemel doordringen. Zend uw geest die ons troost geeft en ons verder helpt. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. We lezen nu Lucas 6, de versen 17 tot en met 26. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Lucas 6, de versen 17 tot 26. Toen hij met hen de berg was afgedaald, bleef hij staan op een plaats waar het vlak was. Daar had een groot aantal van zijn leerlingen zich verzameld, evenals een menigte mensen uit heel Judea en Jeruzalem en uit de kuststreek van Tyrus en Sidon. Ze waren gekomen om naar hem te luisteren en zich van hun ziekten te laten genezen. Ook degenen die gekweld werden door onreine geesten werden genezen. De hele menigte probeerde hem aan te raken, omdat de kracht van hem uitging en hij iedereen genas. Hij richtte zijn blik op zijn leerlingen en zei: Gelukkig jullie die arm zijn, want voor jullie is het koninkrijk van God. Gelukkig jullie die nu honger hebben, want je zult verzadigd worden. Gelukkig wie nu huilt, want je zult lachen. Gelukkig zijn jullie wanneer de mensen jullie omwille van de mensenzoon haten en buitensluiten en beschimpen en je naam door het slijk halen. Wees verheugd als die dag komt en spring op van blijdschap, want jullie zal rijkdom beloond worden in de hemel. Vergeet niet dat hun voorouders op profeten op dezelfde wijze hebben gehandeld. Maar wee jullie die rijk zijn. Jullie hebben je deel al gehad. Wee jullie die nu verzadigd zijn, want je zult honger lijden. Wee jullie die nu lachen, want je zult treuren en huilen. Wee jullie wanneer alle mensen lovend over je spreken, want hun voorvaders hebben de valse profeten op dezelfde wijze behandeld. Zingen we nu lied 340b. Graag staande.
Na de preek zingen we gezang 938, 1 en 2. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. Weten jullie wie Jan van der Bos is? Van de EO, van vroeger. Uit de jaren 70 en 80 was hij veel bij de EO te zien. Tegenwoordig zit hij bij de Hour of Power. Daar zit hij tegenwoordig bij. Maar dat is niet het enige. Hij is ook eigenaar van 11 bedrijven. Diverse vakantieparken, een reisorganisatie en een mediabedrijf. Je kan rustig zeggen dat hij een vermogend man is. Een miljonair. Hij is miljonair. Schaamt hij zich voor zijn rijkdom? Nee, zegt hij, want de hemel geeft, wie vangt, die heeft. Ik was wel verrast, net als jullie, door die uitdrukking van hem. Het blijkt zijn lijfspreuk te zijn. En het is ook een vaste uitdrukking. Ik heb erop gegoogeld en toen kwam ik die uitdrukking ook veel bij anderen tegen. Het is een vaste uitdrukking, ik kende hem niet. Nooit te oud om te leren. Zeg maar. Maar wat vinden we ervan? Volgens mij staat het niet in de Bijbel. In de Bijbel staan andere dingen over rijkdom. Volgens mij hebben we vanochtend iets gelezen in onze schriftlezing over rijken. Wat stond daar ook alweer? Wat stond daar ook alweer over rijken? Maar wee jullie die rijk zijn, jullie hebben je deel al gehad. Dat is andere koek. Dat is andere koek. Of eigenlijk het andere uiterste. Wat moeten we nou weer hiervan denken? Voelen jullie je aangesproken? Voel ik mij aangesproken? Slaat dat op ons? Zijn wij rijk? Nou, het is maar waarmee je het vergelijkt, toch? Het is maar waarmee je het vergelijkt. Als we in de maatschappij om ons heen kijken, dan valt het wel mee. Er zijn mensen echt veel en veel rijker. Die hebben huizen in Amsterdam en in New York, en in Marseille. Ik noem maar wat. En dan gaan ze met een privéjet naartoe. Nou, als we ons daarmee vergelijken, dan zijn we niet rijk, toch? Maar als we ons vergelijken met de mensen die bij de voedselbank komen, om voldoende eten te hebben, of mensen elders op de wereld, zoals de massa's in Oost-Europa of Afrika, ja, dan zijn we echt wel rijk. Of de mensen van vroeger, uit de jaren 50 of nog eerder, 40, 30. Ik denk dat mensen hier er wel herinnering aan hebben, aan die tijd. Hoe je toen moest leven. Toen waren ze nog jong. Was het leven totaal anders. Dan zijn we wel rijk. Dan zijn we heel rijk. Het is maar waar je het mee vergelijkt. Dus ja, wat moeten we met deze uitspraak van Jezus? Ik denk
dat we er maar eens beter naar moeten kijken. Hè? Wat is het? Wat staat er nou omheen? Is het jullie opgevallen dat het de zaligsprekingen waren? Gelukkig zijn jullie die arm zijn. Gelukkig zijn jullie die honger hebben. Gelukkig zijn jullie die nu huilt. Gelukkig zijn jullie die buitengesloten worden. Die kennen we toch wel, of niet? Die kennen we wel, die zaligsprekingen. Maar dan uit een andere evangelie, uit Matthäus. Die zijn veel bekender uit Matthäus. Maar die zijn wel wat anders. De armen van geest zijn hier in Lucas gewoon de armen. En in Lucas worden de zaligsprekingen gevolgd door evenveel weespreuken. Het tegenovergestelde. En die weespreuken zijn in alles het tegenovergestelde van de zaligsprekingen. De armen die staan tegenover de rijken. Die honger hebben staan tegenover die nu verzadigd zijn. De huilenden staan tegenover de lachenden. En de beschimpten staan tegenover de mensen over wie nu lovend wordt gesproken. En als ik dat op mij in laat werken, dan maakt mij dat iets duidelijk. Met elke zaligspreking en elke wee wordt niet een andere groep aangesproken. Nee, ze slaan op steeds dezelfde groep mensen. De ene groep heeft het moeilijk in deze wereld en de andere groep heeft het heel erg getroffen in deze wereld. Hen lacht het geluk toe. Maar de groep die het niet getroffen heeft, die groep, die wordt zalig gesproken. Die worden gelukkig gesproken. En de groep die het voor de wind gaat, daar wordt wee tegen gezegd. Precies tegenovergesteld. Zo zit het toch. Zo zit het toch. Dus het is bepaald niet de hemel geeft, wie vangt die heeft. Ik wil nog wel verder gaan. Het gaat niet over groepen. Het gaat over een weg. Welke weg ga je door het leven? Waar kies je voor? Wat staat centraal in je leven? Vind je dit leven wel oké? En vind je het belangrijkste dat het goed met je gaat? Of vind je deze wereld niet goed? Vind je dat deze wereld niet is zoals hij moet zijn? Omdat je begaan bent met mensen die het niet getroffen hebben en die verdrietig zijn. Dat er aan deze wereld heel veel ontbreekt. Of het gaat om jezelf. Als je maar gelukkig bent. Als jij de zaakjes maar voor elkaar hebt. En je streeft ernaar om goede relaties te hebben met mensen die ertoe doen. Mensen die je verder kunnen helpen. Met je carrière. Dat je met hen feestjes hebt. Mensen die niets voor je kunnen betekenen, die negeer je gewoon. Zo roepen die zaligsprekingen, ja, ik noem het maar zaligsprekingen, ook al staat in de nieuwe vertaling gelukkig. Het zijn zaligsprekingen. De vraag, welke weg kies je? Wat mij ook opviel is dat het lot van de profeten werd genoemd. Die worden zalig gesproken, die zalig worden gesproken, die ondergaan het lot van de profeten. En tegen hen die wee wordt gezegd, die hebben de valse profeten geloofd. Mensen die niet
Gods woord verkondigen. In Nazareth, de lezing die in de dienst van een paar weken geleden centraal stond. Misschien herinneren jullie dat nog. In de synagoge in Nazareth. Daar sprak Jezus ook over het lot van de profeten. Ze werden niet in hun vadersstad geëerd. Daar ging het een paar weken geleden al. En vervolgens onderging Jezus ook bijna het lot van die profeten. Sterker nog, hij ondergaat dat lot van de profeten helemaal. Als hij lijdt en sterft aan het kruis. De weg van de zaligsprekingen, dat is de weg van Jezus. Hij is begaan met de zieken en met de mensen die honger hebben. En dat lazen we ook. Dat lazen we toch ook. In dezelfde schriftlezing. We lazen welke mensen er allemaal op Jezus afkwamen. Om naar hem te luisteren en zich door hem te laten genezen van ziekte en boze geesten. Jezus is met hen begaan en helpt hen. Al deze mensen uit Judea, Jeruzalem, maar ook uit heidense streken, rond Tyrus en Sidon, en ze proberen Jezus aan te raken. Want er ging kracht van hem uit. Dat staat. Er ging kracht van hem uit. En hij geneest iedereen. Dat is bijzonder. Stel je eens voor, wat een gedrang moet dat zijn geweest om hem heen. Stel je voor dat je Jezus aanraakt en dan die bijzondere kracht voelt. Een kracht die je anders maakt. Een ander mens. Dat is voor ons niet meer weggelegd. Wij kunnen Jezus niet meer aanraken. Of misschien toch wel. Een beetje. In het avondmaal. Neemt, eet, dit is mijn lichaam. Zegt Jezus toch. Dit is mijn lichaam. Dan raken we Jezus toch aan. Als we het brood in onze hand hebben. Dan zijn we toch ook met hem verbonden en komen we toch in de sfeer rond Jezus. Ja toch? Ja, het vraagt om geloof. Het vraagt om geloof. Dat is wat het vraagt. Dat je het gelooft. Maar dat was toen ook zo. Toen moest je ook geloven in Jezus om die kracht te voelen. Maar zou die kracht ook niet in de woorden rond Jezus kunnen zitten? Dat Lucas een beetje kracht van hem meegeeft. Door ons dit te vertellen. Dat als we dit lezen, dat we dan ook die kracht ervaren. Dat de sfeer van het koninkrijk ook bij ons komt. Door Jezus. Als hij zalig spreekt en wee zegt, dat we dan die kracht ervaren. Ja toch, ook dan, toch? Dat we deel krijgen aan de weg van Jezus, die dwars door grote tegenstand loopt, maar wel naar het koninkrijk leidt. De mensen die naar Jezus luisteren en hem willen aanraken, die worden zalig gesproken. Omdat ze weten dat deze wereld, hij klopt niet. Hij klopt niet deze wereld. Pas in het koninkrijk. Daar klopt alles. Ze verwachten het koninkrijk.
En die kracht, die voelen ze bij Jezus. Die vernieuwende kracht. En ze worden zalig gesproken. Want het koninkrijk, dat is voor hen. Nu al zijn ze gelukkig. Omdat Jezus dat tegen hen zegt. En het verandert ons. Die woorden van Jezus, die bezitten kracht. Kracht om ons te veranderen in de mensen van het koninkrijk. Die weten dat deze wereld te veel gebreken heeft om daarmee tevreden te zijn en om daarmee gelukkig te zijn. De hemel geeft, wie vangt die heeft. De vraag is, wat geeft de hemel? Dat is de vraag. Wat geeft de hemel? De hemel geeft Jezus. Hij komt uit de hemel omdat deze aarde, deze wereld niet goed is. Omdat hij om ons treurde. En we kunnen naar Jezus luisteren. En hem aanraken in het avondmaal. Om zich door hem te laten bezielen. Wie vangt, die heeft. Amen.
gebeden, het dankgebed, de voorbeden, het stilgebed en daarna bidden we samen het Onze Vader. Laten we bidden. Barmhartige God, wij danken u voor Jezus. Dat Hij gekomen is. En dat wij ons adem vast kunnen grijpen in deze wereld. Dat Hij ons zalig spreekt. Als wij weten dat deze wereld ons niet rijk maakt, maar arm. Omdat we u missen. Goede God, help ons dat te geloven. Dat wij uw Zoon kunnen ontmoeten. In de Bijbel, in het avondmaal. En dat we ons aan hem kunnen vastklampen. Dat hij ons zalig spreekt. Dat hij ons rijk maakt. Dat hij ons weer laat lachen. Dat hij ons verzadigt. En dat hij altijd met ons is. Goede God, geef ons dat geloof. Leg het in ons hart. Dat wij altijd bij u horen. Dat niets ons kan scheiden van uw liefde. Die rijkdom, die willen wij hebben. Dat is de echte rijkdom. Help ons dat te geloven. In deze wereld, die draait om gelukkig zijn, het goed voor elkaar hebben, de warmtjes bijzitten en al die dingen meer. Geef ons een open hart voor de mensen die lijden. Geef dat wij het bestaan niet afmeten aan succes, maar afmeten aan u. Die alles omdraait. Die van succes mislukking maakt en van mislukking een succes. Goede God, leer ons zo te zien naar deze wereld. En geef ons mee te werken aan het koninkrijk dat komt. Het koninkrijk dat anders is dan deze wereld. Dat het daarom draait. Om uw koninkrijk. Help ons dat te geloven. Help ons daaraan vast te klampen. Wij bidden u voor de mensen die het moeilijk hebben. We noemen daarbij de naam van Taken van de Vee, Klazien en Hans. Wilt u met hen zijn? Als psychisch lijden zo uitzichtloos lijkt. Alsof het lijkt dat het leven mislukt is. Wilt u hen helpen? Wat in de ogen van mensen mislukt lijkt, is in uw ogen niet mislukt. Help ons dat te zien. Hoe moeilijk het ook is. Wij bidden u voor de mensen die anderszins ziek zijn. Wij bidden u voor de mensen die iemand missen. Wij bidden u voor mensen die leven in oorlogsgebieden als Oekraïne en Rusland. Soedan, Israël, Gaza, de Westbank, Syrië, Sudan, Libië, Congo. De rij is eindeloos. En er is ook heel veel crimineel geweld, ook in ons land. Dan maken mensen elkaar het leven zuur. Wij bidden u voor mensen die leven in de sfeer van rijkdom en anderen vergeten. Wij bidden u voor de mensen die arm zijn en elke dag maar moeten zien rond te komen.
Wij bidden u voor de mensen die door iedereen geliefd worden. En wie iedereen probeert een wit voetje bij te halen. Mensen over wie altijd geloofd worden. Omdat mensen ze willen gebruiken. Omdat ze zoveel invloed hebben. Wij bidden u voor mensen die gepest worden. Die veracht worden. Mensen naar wie niemand omkijkt. Die mensen maar in de goot laten liggen. Wij bidden u voor de daklozen. Voor de zwervers. Voor de mensen in lompen. Voor de mensen met hun plastic tassen. Waar ze al hun hebben en houden in hebben zitten. Voor wie iedereen de neus ophoudt. Wij bidden u voor de jongeren. Wij bidden u voor de ouderen. Wij bidden u voor onszelf. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, u hoort. Het lijkt er soms niet op. Dan lijkt het alsof we voor niks bidden. Maar alles waarom wij bidden, het zal vervuld zijn. In het koninkrijk. Dat komt. En uw Zoon leerde ons daarvoor bidden met de woorden. Onze Vader, die in de hemel bent. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking. Maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk. En de kracht. En de heerlijkheid. Tot in eeuwigheid. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven? En daarna zingen we gezang 1001 in het Fries. De versen 1, 2 en 3.
de zegen van onze Heer. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.